Gloednieuwe video. En vandaag gaan we weer FIFA 23 spelen. Oei oei, een beetje nee, scheef, scheef. Oké, let's go, do this. Allemaal en hartelijk welkom vanuit Park de Princes. Dan gaan we gewoon weer een potje online spelen. Het commentaar wordt vandaag verzorgd door collega Jeroen de Gruter en ondergetekende Sier de Vos. Deze degradatiekandidaat, is dit vandaag een kans om zichzelf in veilige haven te spelen? Dat zou een hoop onrust wegnemen. Dit is Paris Saint-Germain tegen Manchester City. Ze hebben natuurlijk geen best seizoen achter de rug, maar ze hebben het nog wel. Oké, okay, dit was een beetje een matige bal. Een klein beetje maar. De startopstelling van Paris Saint-Germain van vandaag. Onder de lat vinden we Donnarumma. Sergio Ramos start als centrale verdediger, net als Marquinhos. Fabian Ruiz speelt centraal. Zit, let op! Hoppatee! Ja, die zit er! Ratatatatata. De stand was al genoeg om degradatie te ontlopen. Maar een doelpuntje erbij, dat speelt toch lekker. Ze kunnen nu eigenlijk de touwtjes wel een beetje laten vieren. Volgens mij is deze klus nu geklaard. Mooi, langs de tegenstander. Nee, niet doen. Niet leuk doen. Fabian Ruiz. Hier zien we het balverlies van Rodri. Op doel geschoten. Donnarumma, prachtige redding. Oh, wat waren ze daar dicht bij de gelijk. Ja, er staat niet voor niets iemand op doel, hè. Die keeper pareert de inzet geweldig. Wat? Hij trapt op een lekkere plek. Dat vind ik wel een beetje... Naar Haaland. Manchester City aan de bal. Dat is ook heel matig. Dit wordt natuurlijk de gelijkmaker. Nee, nee, ik ging niet uitkomen, ja, vriendje. Ja, maar dan is dit toch ook gewoon een vrije trap. Gozer. Ik deed ongeveer alleen maar een tackle. Manchester City benut de ruimte en druk op. Dat is gelijk een vrije trap, man. Druk is het heel goed. Ja, is voor Donnarumma. In de bal komen, jongens. Hij pakt die bal op eigen speelhelft. Oei oei oei. Komt er een doelpunt aan. En een knappe. Oei oei oei. Ingooi voor de Parijzenaar. Dat was een belangrijke redding. Cruciaal, want zo behoud je de aansluiting. Bal veroverd in de eigen 16. Die lange bal is geen probleem voor de doelman. Ja, sorry jongens, was een beetje stress. Stressmomentje. Hoppatee! Moet ik zeggen, ja. Hij heeft vandaag volledig gescoord. Hij heeft er zin in. Maar het is niet zo dat hun slecht zijn of zo. Nou, van deze twee ploegen is Paris Saint-Germain vandaag het meeste balbezit. Ze maken de dienst uit op het middenveld. En als ze de bal al eens inleveren, dan is het van korte duur. Snel uitbreken nu. Hij heeft de bal en kan nu snel de aanval voeren. Ja joh. Ze mogen een hoekschop nemen. Voor het doel gebracht. De bal niet goed weggewerkt. Heel goed druk gezet. Ze hebben de bal. Oké, dat was een beetje matig weer. Mbappé. Mbappé
leidt de aanval in. Kijk eens naar die slimme dribbel naar voren. Een klasse apart. Die bal wordt weggewerkt. Voorzet op Mbappé. Op tijd geantwoord. Ja, hallo. Kom dan in die koude bal, jongen. Er ligt ruimte voor de kant. Dat klonk een beetje verkeerd. Nee. Goed gepakt, die bal. Niet uitkomen toch, jongen. Hij kwam automatisch uit, dat deed ik niet. Dus. Zijn voetballer ver. Manchester City kan nu misschien doorstoten. Dat was een mooie dribbel geweest. Als hij erin ging. Uitstekend gedaan. Bal gaat uit, inworp. Riyad Mahrez. Slim steekpaasje. Angel uit de steekpaas gehaald. Oh nee, oh, hier moet je die bal natuurlijk niet verspelen. Knap gered. Ik drukte op X waardoor ik pronk sliding maakte, want ik wou hem wegschieten. Keert de bal knap. Opnieuw een hoekschop. Uit de draai! Goed gekeerd door de keeper. Ze mogen opnieuw een hoekschop nemen. Wat doen deze maten? Dat was toch al uit, jongen. Inworp gaat naar City. De verdediging werkt die bal goed weg. Een sterke verdedigende actie, waarmee hij de bal op de eigen speelhelft verovert. Er ligt ruimte voor een counter. Hij pakt de bal en begint aan uitdoen. Hattrick. We trappen weer af met een stand van 3-1. Hij pakt die bal op eigen speelhelft. Een minuutje extra speeltijd. Ja, de arbiter zag het. De aanval van Paris Saint-Germain kan... Hallo. Toch een vrije trap. Zich verkeken. Okay, dat... Met dat fluitsignaal eindigt de eerste helft. We gaan rusten. Deze speler speelt vandaag een heel lekkere wedstrijd. Wat een mooi duel is dit voor de... Eentje naast, ging eentje naast. Ze zijn ook gewoon allemaal in dezelfde hoek gekomen. Dat is het mooie van alles. Paris Saint-Germain heeft een indrukwekkende eerste helft op de mat gelegd. En nu door voor de tweede helft. De speler verovert de bal met een uitstekende sliding. Hij onderschept hem. Ja, dit zou wel eens gevaarlijk kunnen worden. Ja, gozer. En Verratti geeft hij de bal weg. Messi. Blijft goed aan de bal. Oei, jammer van die aanval. Ze raakt de bal alsnog kwijt aan de tegenstander. Kunnen ze dit snel uitspelen? Snel. Levert de bal in. Messi. Allebei sliding. Dat vond ik wel mooi. Hij glijdt naar de bal en herovert balbezit. Fabian. Maar dat was een beetje uit de richting weer. Lekker. Slim, die paas van Messi. Snelheid de bal ontvangen.
Lekker hoor. Ik dacht het is buitenspel, maar net niet. Dit is nog eens omschakelen. Het is goed te zien in de herhaling. De aanval van de tegenstander schadelijk gemaakt. Dan binnen de kortste keren is de bal bij de man voorin. Hij was er opeens van door. En de verdediging had niet echt een antwoord. Oei, oei, oei. Het gaat om die individuele actie. Heel mooi. Want op de kant die dan met een doelpunt. Dat Manchester stoppen. Die profiteerde van die ruimte op de vleugel. Verdedigd en de dreiging is verholpen. Hij snijdt naar binnen. Ja, goed geblokkeerd. Richting Foden. Nee, dit is gevaarlijk. Hij heeft een mooie weg, weg! Maar jammer. Gaat er wel in de hoe heet dat dan weer? De rebound. Ja, de keeper heeft er alles aan gedaan. Maar moet uiteindelijk buigen. Trappen weer af en gaan verder met 4 tegen 2. Steek die bal maar door. Nou, ik wou hem gelijk schieten, Mike. Nou, hij blokkeerde dat schot. Nou, en nu is het geel. Die solliciteert naar rood. Ook, het zou ook rood kunnen zijn. Oh ja, het is toevallig ook rood. Ja, nee, dat is ook altijd handig, hè. Ook een van de beste middenvelders die ik heb. Om op zoek te gaan naar een doelpunt. Ja, wat hier gebeurt is eigenlijk totaal onlogisch. Ja, vind ik ook. Verratti, waarom doe je dat nou? Kijk, ik deed dat niet. Kijk, de controller deed het. Ho ho. Nee, Ramos, je gaat ook niet. Jij gaat een overtreding maken. Oh, oh. Klein foutje. Maar ze verliezen de bal. Bernardo Silva. Bernardo Silva met de open kans. Oh, wat een redding. Oh, oh. Het bleek een gevaarlijk schot. Maar dat was het niet. Veel te simpel deze paas. Wat een prooi voor de tegenstander. Nee, die moest toch de andere kant op, jonge boelen. Bernardo Silva. Hoela hoep. Foden. Voorzet. Wat een redding weer. Paas onderschept hij. Bernardo Silva. En dit moet de aansluitingstreffer zijn. De schotkant. De verdediging kan de bal wegwerken. Lekker jongen. Sterke actie op de bal. Oh, dat was wel echt een hele goede sprint. Manchester City benut de ruimte en rukt op over de vleugel. Nee, daar komt de tegenstander alweer een balbezit. En misschien een counteraanval. Ja, gozer! Dat zou toch ook gewoon geel of zo? En dan zit de reguliere speeltijd erop. Foden met een gevaarlijke steekpaas. Heel mooi blok van die speler. Schot tegengehouden door de keeper. Wat een keeper hebben wij ook. Bal naar het midden. De keeper staat op de juiste plek. Sorry, ik moest hem even wegschieten. Die had je beter uit kunnen laten gaan, man. En met de bal aan de voet de uitbraak. Ja hoor. Ja la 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 la. Met 10 spelers. Oei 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 oei. Grap, grapje. Grapje. Komt ook gewoon omdat ik gewoon een van de beste spelers in mijn team heb. Mbappé. Want FC 24 is toch niet uit. Dus tot nu hebben wij gewoon het elftal van 2022. Goede tackle op de eigen helft. De bal is weer in bezit. En het duel wordt gewonnen. En dat zijn de punten die ontzettend goed van pas komen. Want ze hoeven zich in ieder geval geen... Oei, oei, oei. ...over degradatie. Nee, dat is hartstikke... Lekker hoor.
Maar jongens, ik hoop dat jullie het leuk vonden. Vond je het nou leuk, doe natuurlijk een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren en op bijtje te klikken. En dan zie ik dus altijd weer de volgende keer. Later!